Voor miljoenen Nederlanders was Ria Brieffies, veel meer dan alleen, één zangeres uit een succesvolle medengroep. Zich hoorde bij een tijdperk, waarin gezinnen zich samen rond de televisie verzamelden, waarin nieuwe singles wekenlang werden besproken en waarin popsterren nog bijna onaantastbare figuren leken. Met haar donkere haar, waarmee met straling en krachtige stem werd Ria een van de herkenbaarste gezichten van de Nederlandse popmuziek van de jaren 80. Wanneer ze op het podium stond, leek ze zelf verzekerd en energiek, maar erachter die stralende verschijning bevond zich een vrouw die een voed, familie en oprechte vriendschap belangrijker vond dan roem. Ria Brieffies werd op 23 February 1957 geboren in Lutjebroek, een dorp in Noord-Holland. Haar jeugd speelde zich niet af in de omgeving van grote plattenmaatschappijen of luxe televisiestudios. Ze groeide op in een nuchter wereld waarin hard werken vanzelfsprekend was en beroemd worden eerder een verre droom dan een realistisch toekomstplan leek. Muziek trok haar echter al vroeg aan. Ze zong graag en ontdekte dat haar stem iets bijzonders bezat. Een combinatie van kracht en warmte die onmiddellijk de aandacht van luisteraars kon vasthouden. Toch koos Ria aanvankelijk voor zekerheid. Ze volgde een opleiding tot doktersassistente en leek op weg naar een stabiel bestaan buiten de entertainmentwereld. Ondertussen bleef ze zingen in verschillende bands. Muziek was voor haar geen vluchtige hobby, maar een behoefte die steeds opnieuw naar boven kwam. Iedere repetitie en elk klein optreden versterkten het gevoel dat zich misschien toch voor het podium was geboren. Het beslissende moment kwam in 1979. Angela Groothuizen, die Ria uit het muzikale circuit kende, stelde haar voor als mogelijk lid van een nieuwe meidengroep. Het concept was ambitieus. 6 jonge vrouwen die niet alleen konden zingen, maar ook samen in sterke, kleurrijke en herkenbare eenheid moesten vormen. Die groep kreeg de naam Dolly Dots. Naast Ria bestond de groep uit Angela Groothuizen, Esther Oosterbeek, Anita Heilker, Patty Zomer en Angela Kramers. Iedere zangeres bracht haar eigen karakter en uitstraling mee, maar samen vormden ze iets wat Nederland tot dan toe nauwelijks had gezien. Ze droegen opvallende kleding, dansten en zorgvuldig en gestudeerde choreografieën en zongen vrolijke popliedjes die onmiddellijk bleven hangen. Hun optredens waren niet alleen muzikaal aantrekkelijk, maar ook visueel vernieuwend. De Dolly Dots groeiden razendsnel uit tot een nationaal fenomeen. Hun liedjes bereikten de hitlijsten. Hun gezichten verschenen in tijdschriften en posters hingen in duizenden slaapkamers. Voor jonge meisjes waren ze voorbeelden van zelfvertrouwen, vriendschap en moderne vrouwelijkheid. Jongens waren verliefd op hen. Ouders herkenden de onschuldige vrolijkheid van hun muziek en televisieproducenten wisten dat een optreden van de groep gegarandeerd veel kijkers trok. Binnen de groep had Ria een bijzondere positie. Haar stem was krachtig en herkenbaar, maar ze hoefde zichzelf niet voortdurend op de voorgrond te plaatsen. Ze straalde rust uit en werd door mensen in haar omgeving vaak gezien als een stabiele kracht. Terwijl de buitenwereld vooral de glamour zag, was Ria iemand die probeerde de menselijke verhoudingen binnen de groep te bewaken. Dat was belangrijk, want het leven van de Dolly Dots was intensief. De vrouwen reisden voortdurend, gaven interviews, treden op in binnen- en buitenland en stonden onder grote commerciële druk. Hun agendas waren vollenair was nauwelijks ruimte voor een normaal privéleven. Achter ieder lag een televisieoptreden schuilde vermoeidheid, discipline en soms ook frustratie. Toch bleef de onderlinge band sterk. Een van de grootste successen van de groep kwam met het nummer Love Me Just a Little Bit More. Ria nam daarin een prominente zangpartij voor haar rekening. Het lied groeide uit tot hun grootste hit en bereikte de hoogste positie in de Nederlandse hitlijsten. Haar stem werd daarmee voorgoed verbonden aan een van de bekendste popliedjes van de jaren 80. Voor het publiek symboliseerde het nummer vrolijkheid, romantiek en zorgeloze jeugd. Voor Ria betekende het ook de bevestiging dat haar keuze voor muziek de juiste was geweest. Het meisje uit Lutjebroek, dat ooit voor een praktisch beroep had gekozen, stond nu in uitverkochte zalen en werd door duizenden mensen toegezongen. Maar roem heeft ook een keer zichde. De leden van de Dolly Dots leefden jarenlang onder een vergrootglas. Hun kledingrelaties, uiterlijk en onderlinge spanningen werden publiek bezit. Het succes legde een enorme druk op de groep. Naarmate de jaren verstrekken, veranderde bovendien de muzieksmaak en werd het steeds moeilijker om dezelfde populariteit vast te houden. In 1988 kwam er een einde aan de oorspronkelijke periode van de Dolly Dots. De groep ging uit elkaar. Voor veel fans wilde dat als het einde van een belangrijk hoofdstuk uit hun jeugd. Voor de 6 vrouwen betekende het dat zich na jaren van gedeelde verantwoordelijkheid opnieuw hun eigen weg moesten vinden. Ria probeerde haar muzikale carrière voort te zetten. Ze nam onder meer een duet op met de Amerikaanse zanger Glenn Medeiros en trad later op met haar eigen jazz quintet. Haar stem bleef sterk en haar liefde voor muziek verdween nooit, maar het leven als solozangeres was anders dan de vertrouwde dynamiek van de groep.
Langsam koos Ria voor meer rust. Ze behaalde een vakdiploma in woordverzorging en begon een eigen praktijk in Noord-Holland. Die keuze verraste sommige fans, maar paste bij haar nuchter karakter. Ze wilde niet koste wat het kost in de scheidingwerpers blijven staan. Ze zocht een bestaan waarin zichzelf haar tempo kon bepalen en waarin zich dicht bij haar gezin kon blijven. Ria was sinds 1981 getrouwd met Hans Oldersma. Samen kregen zich 2 kinderen, Michael en Melissa. Haar gezin werd het vaste middelpunt van haar leven. Voor het publiek bleef zich de beruimde Dolly Dots, maar thuis was zich vooral echtgenote en moeder. De ruim die haar ooit dagelijks omringde, maakte plaats voor gewone momenten, samen eten, gesprekken aan de koekentafel en de zorgen die bij ieder gezinsleven horen. Toch verdween de muziek nooit volledig. De Dolly Dots bleven in het collectief geheugen aanwezig. Hun liedjes werden nog altijd op de radio gedraaid en tijdens nostalgische televisieprogramma's keken kijkers met warmte terug op de kleurige jaren van de groep. De vraag naar een reunie bleef bestaan. In 2007 gebeurde witte in de leek wat veel fans jarenlang hadden gehoopt. Alle 6 oorspronkelijke leden kwamen opnieuw bij elkaar. De aankondiging veroorzaakte een golf van enthousiasme. Kaarten voor hun concerten in Rotterdam Ahoy verkochten razendsnel en 3 optredens raakten volledig uitverkocht. De vrouwen die ooit als jonge popidolen door Europa reisden, stonden nu als volwassen vriendinnen opnieuw naast elkaar. Voor Ria was de terugkeer bijzonder emotioneel. Ze kon opnieuw de liedjes zingen waarmee ze beroemd was geworden en merkte dat het publiek haar niet had vergeten. Vanaf het moment dat de eerste noten klonken, zongen duizenden mensen mee. Sommigen waren inmiddels zelf ouders geworden en brachten hun kinderen mee. De muziek verbond verschillende generaties. De reunie was meer dan een nostalgische show. Het was een hereniging van 6 vrouwen die samen een uniek deel van hun leven hadden gedeeld. Achter de schermen kwamen herinneringen bovenaan lange busritten, hectische televisieringen, successen en teleurstellingen. De oude vertrouwdheid keerde snel terug. In 2008 volgde een nieuwe reeks optredens onder de naam Goodbye for Now. Op dat moment klonk die titel als een speelse belofte, geen definitief afscheid, maar misschien een tijdelijke pauze. Later zou de naam een veel zwaarder en bijna profetische betekenis krijgen. Tijdens de optredens begon Ria zich steeds vermoeider te voelen. In het begin was dat niet direct alarmerend. Een concerttournee vraagt veel van een lichaam, zeker wanneer men niet meer het tempo heeft van 20 jaar eerder. Ze moest repeteren, reizen, dansen en avond na avond haar krachtige zangpartijen uitvoeren. Maar de vermoeidheid verdween niet. Integendeel, ze werd steeds zwaarder. Ria merkte dat haar ademhaling haar soms in de steek liet en dat zingen meer inspanning kostte dan voorheen. Toch bleef zich doorgaan. Het publiek zag dezelfde glimlach, dezelfde professionele houding en dezelfde vrouw die haar bekendste liedjes met overtuiging bracht. Niemand in de zaal kon vermijden wat zich op dat moment in haar lichaam speelde. Terwijl de lichten fel schenen en het applaus door de zaal rolde, ontwikkelde zich in stilte een ziekte die haar leven binnen enkele maanden volledig zou veranderen. Wat begon als een feestelijke terugkeer naar de muziek van haar jeugd, werd langzaam het begin van Ria Brieffies meest aangrijpende en zwaarste levensjaar. Wat begon als een feestelijke terugkeer naar de muziek van haar jeugd, werd langzaam het begin van Ria Brieffies meest aangrijpende en zwaarste levensjaar. De vermoeidheid die zich tijdens de concerttreks van 2008 voelde, verdween niet toen de laatste applausgolven waren verstomd. Integendeel, haar lichaam leek steeds nadrukkelijker om aandacht te vragen, waar zich aanvankelijk nog dacht aan overbelasting, spanning of de natuurlijke gevolgen van een intensief toerschimmel, werd het steeds moeilijker om haar klachten te negeren. Ria merkte dat gewone handelingen haar meer moeite kosten. Traplopen, langdurig praten en zelfs korte wandelingen konden haar buiten adem brengen. Voor iemand die jarenlang op het podium had gestaan, urenlang had gerepeteerd en haar stem onder alle omstandigheden onder controle had gehouden, moet dat bijzonder verontrustend zijn geweest. Toch probeerde zich niet onmiddellijk van het ergste uit te gaan. Zoals zoveel mensen hoopte ze waarschijnlijk dat rust voldoende zou zijn en dat haar lichaam zich vanzelf zou herstellen. Maar de klachten hielden aan, uiteindelijk volgden medische onderzoeken. In het najaar van 2008 werd Ria opgenomen in een ziekenhuis in Den Helder. Daar kwam de waarheid aan het licht die haar leven en dat van haar familie in één klap veranderde. Bij haar was longkanker vastgesteld. Het nieuws moet als een mokerslag zijn aangekomen. Nog maar kort daarvoor had zich in volle zalen gestaan, omringd door licht, muziek en duizenden zingende fans. Nu bevond zich in een ziekenhuisomgeving waar woorden als scans, uitzaaiingen, behandelingen en prognoses haar nieuwe werkelijkheid bepaalden. De overgang kon nauwelijks groter zijn, van een gevierde comeback naar een gevecht om tijd. Op 13 november 2008 wordt bekendgemaakt dat Ria ongeneeslijk ziek was. Voor Nederland kwam het bericht volledig onverwacht.
Veel mensen hadden haar tijdens de reunieoptredens nog energiek en glimlachen gezien. De gedachte dat achter die vertrouwde uitstraling een ernstige ziekte schuilging, maakte het nieuws des te schokkende. Kranten, televisieprogramma's en radiostations besteden uitgebreid aandacht aan haar gezondheid, toch bleef Ria zelf terughoudend. Zij was nooit iemand geweest die haar privilegiën voortdurend met de buitenwereld deelde. Ze wilde niet uitsluitend worden gezien als een patiënt. Voor haar familie bleef ze in de eerste plaats dezelfde vrouw, echtgenote, moeder en vriendin die ze altijd was geweest. Nog voor de kerstdagen begon, zij met chemotherapie. De behandeling was zwaar en bracht nieuwe, lichamelijke klachten met zich mee. Vermoeidheid, misselijkheid en zwakte werden onderdeel van haar dagen. Daarnaast kreeg zich volgens berichten een experimenteel geneesmiddel. Dat bood geen zekerheid, maar wel een sprankje hoop. Wanneer een ziekte niet meer volledig te genezen is, kan zelfs een beperkte reactie op medicatie van enorme betekenis zijn. Er waren momenten waarop het leek alsof de behandeling enig effect had. Het aantal kankercellen zou zich afgenomen en Ria voelde zich tegen de leek iets sterker. Voor haar gezin en vrienden waren zulke berichten kostbaar. Ze boden ruimte om vooruit te kijken, al was het maar voorzichtig. Misschien zou de behandeling haar meer tijd geven. Misschien zouden er nog maanden of zelfs jaren mogelijk zijn. Toch bleef de werkelijkheid kwetsbaar. Hoop en angst bestonden voortdurend naast elkaar. Eén iets betere uitslag kon opluchting brengen. Maar iedere nieuwe klacht herinnerde iedereen eraan dat de ziekte nog steeds aanwezig was. Het leven werd verdeeld in ziekenhuisafspraken. Onderzoeksresultaten in korte perioden waren geprobeerd om weer iets van het gewone bestaan terug te vinden. De wies van de Dolly Dots bleven tijdens deze maanden dicht bij haar. Hun baan was in de loop van de jaren veel dieper geworden dan die van voormalige collega's. Zij hadden samen de hoogtepunten van de Nederlandse popgeschiedenis beleefd, maar ook de vermoeidheid, conflicten en onzekerheden achter de schermen. Ze kenden elkaar sterke en kwetsbare kanten. Nu kreeg die vriendschap een andere betekenis. Wanneer Ria voor behandeling naar het ziekenhuis moest, kwamen de anderen haar bezoeken. De omgeving stond in schril contrast met hun vorige leven. Geen make-up kamers, geen fotografen en geen uitbundige kostuums, maar kallegangen, in standaarden en gesprekken waarin stilte soms belangrijker was dan woorden. Voor de Dolly Dots was het moeilijk te aanvaarden dat juist Ria, die binnen de groep vaak als een rustige en stabiele kracht werd gezien, zo ernstig ziek was. Ze probeerden haar moed te geven, herinneringen op te halen en samen te lachen wanneer dat mogelijk was. Tegelijkertijd droegen zichzelf de angst voor het verlies van een vriendin die al bijna 30 jaar deel uitmaakte van hun leven. De ziekte raakte niet alleen de greep, maar vooral Ria's gezin. Haar echtgenoot Hans en haar kinderen Michael en Melissa stonden het dichtst bij haar. Voor hen was iedere verandering in haar gezondheid onmiddellijk weelbaar. Ze zagen niet alleen de momenten waarop ze zich sterk toonde, maar ook de nachten van onzekerheid. De lichamelijke uitputting en de pigeonlijke stilte die kan ontstaan wanneer niemand weet wat de toekomst zal brengen. Ria probeerde ondanks alles haar rol binnen het gezin zo lang mogelijk vast te houden. Ze wilde betrokken blijven, luisteren naar verhalen en aanwezig zijn bij kleine dagelijkse gebeurtenissen. Juist die gewone momenten werden steeds waardevoller. Een kop koffie aan tafel, een gesprek met haar kinderen of een avond samen thuis kreeg een betekenis die buitenstaanders nauwelijks konden begrijpen. In April 2009 verscheen Ria nog eenmaal openhartig op televisie. Zij sprak over haar ziekte en vestigde aandacht op de strijd tegen kanker. Dat optreden maakte diepe indruk. Het publiek zag geen afstandelijke beroemdheid. Maar een vrouw die wist dat haar tijd mogelijk beperkt was en toch de kracht vond om haar verhaal te delen. Ze sprak niet om medelijden op te roepen. Haar openheid leek eerder voort te komen uit de wens om iets bij te dragen. Door haar eigen situatie zichtbaar te maken, gaf ze een gezicht aan een ziekte waarmee talloze Nederlandse gezinnen dagelijks werden geconfronteerd. Haar woorden kregen extra gewicht omdat veel kijkers haar jarenlang alleen als vrolijke en energieke popzangeres hadden gekend. Achter de schermen werd echter steeds de leker hoe zwaar de situatie was, hoewel de behandeling haar tegen de leek meer kracht gaf, bleef haar gezondheid broos. Toch wilde Ria niet dat haar laatste levensfase uitsluitend bestond uit ziekenhuizen en medische gesprekken. Ze wilde nog reizen, tijd doorbrengen met dierbaren en herinneringen maken die niet alleen met ziekte verbonden waren. In mei 2009 ging zij samen met haar gezin en enkele vrienden naar Bodrum in Turkije. Het land had een bijzondere plaats in haar hart. De reis duurde 8 dagen en was een wens die zij nog graag wilde vervullen. Op dat moment voelde zij zich door de behandeling tegelijk iets beter, waardoor de vakantie mogelijk werd. Voor Ria moet de reis een zeldzame ontsnapping zijn geweest. Even waren er geen witte ziekenhuiswanden en geen wachtkamers.
Was zonlicht, de zie en de aanwezigheid van mensen die haar dierbaar waren. De dagen in Bodrum boden ruimte voor gesprekken. Gesamentlich gemaltig dan in momenten waarop de ziekte niet voortdurend het middelpunt hoefde te zijn. Maar juist in zulke momenten moet ook het besef van vergankelijkheid aanwezig zijn geweest. Iedere foto, iedere wandeling en iedere lach kon een herinnering worden waaraan haar familie zich later zo was klampen. Niemand sprak misschien voortdurend over het naderende afscheid, maar iedereen wist dat de tijd kostbaar was geworden. Na haar terugkeer uit Turkije begon Ria's gezondheid opnieuw achteruit te gaan. De verbetering die de behandeling tegen de liek had gebracht, bleek niet blijvend. Haar lichaam werd zwakker en de ziekte liet steeds minder ruimte voor optimisme. Langzaam verschuift de aandacht van behandeling en verlenging van het leven naar comfort, nabijheid en afscheid. De vrouw die jarenlang op grote podia had gestaan, koos ervoor haar laatste periode zoveel mogelijk thuis door te brengen. Daar dicht bij haar gezin hoefde zich geen beroemde Dolly Dots te zijn. Ze kon eenvoudig realiseren. Een echtgenote, een moeder, een vriendin en een vrouw die probeerde met waardigheid om te gaan met een werkelijkheid die niemand zou mogen meemaken. Terwijl de zomer van 2009 begon, werd voor de mensen om haar heen steeds duidelijker dat de ziekte sterker was dan de hoop waaraan ze zich maandenlang hadden vastgehouden. Het afscheid kwam dichterbij, ook al wilde niemand het hardop uitspreken. Terwijl de zomer van 2009 begon, werd voor de mensen om haar heen steeds duidelijker dat de ziekte sterker was dan de hoop waaraan ze zich maandenlang hadden vastgehouden. Het afscheid kwam dichterbij, ook al wilde niemand het hardop uitspreken. Iedere dag bracht nieuwe onzekerheid. Soms leek Ria nog even op te leven wanneer haar kinderen of vriendinnen bij haar waren, maar haar lichaam verloor steeds meer kracht. De vrouw die jarenlang met gemak in ze al had gevoeld, moest nu haar energie zorgvuldig verdelen over de kleinste handelingen. Thuis vond zich de rust die je in ziekenhuis haar niet kon bieden. Daar waren de vertrouwde kamers, de stemmen van haar gezin en de voorwerpen die herinneringen droegen aan in heel leven. Voor buitenstaanders bleef zich de beruimde zangeres van de Dolly Dots, maar binnen die muren was zich vooral Ria, echtgenoot van Hans, moeder van Michael en Melissa en vriendin van de vrouwen met wie zich bijna 30 jaar lief en lied had gedeeld. De laatste weken stonden niet meer in het teken van een nieuwe behandeling of een onverwachte medische doorbraak. De aandacht verschuift naar nabijheid, verlichting van pidgen en het kwesteren van de tijd die nog overbleef. Familieleden en vrienden probeerden aanwezig te zijn zonder de stilte te verstoren. Soms waren woorden niet meer nodig. Een hand vasthouden, samen naar muziek luisteren of simpelweg naast haar zitten kon meer betekenen dan ieder gesprek. Voor de andere Dolly Dots moet die periode bijzonder zwaar zijn geweest. Zich waren gewoon Ria te zien als een sterke, rustige persoonlijkheid, iemand die binnen de groep vaak voor evenwicht zorgde. Nu zagen zich hun vrienden steeds kwetsbaarder worden. Toch bleef de onderlinge verbondenheid overeind. Zich kwamen langs, haalden herinneringen op en probeerden haar te laten voelen dat zich niet alleen was. Wordt gesproken over de jaren waarin zich samen op geliefde door Nederland en daar buiten reisden. Over televisiestudio's waar alles chaotisch verliep, over vergeten kostuums, zenuwen vlak voor een optreden en de uitbundige lachboeien die alleen mogelijk waren tussen mensen die elkaar door en door kenden. Zulke herinneringen boden troost, maar maakten het naderende verlies ook pidgenlijker. De 6 vrouwen waren ooit door een muziekproject samengebracht, maar in de loop van de jaren waren zich veel meer dan collega's geworden. Hun vriendschap had perioden van afstand, carrièrewisselingen en persoonlijke veranderingen doorstaan. De reunie had bewezen dat de oude band nog altijd bestond. Juist daarom wilde het vooruitzicht van een toekomst met slechts 5 Dolly Dots onwerkelijk. Ook voor het Nederlandse publiek bleef Ria's situatie aangespannen. Sinds de bekendmaking van haar ziekte hadden fans haar berichten van steun gestuurd. Mensen die haar nooit persoonlijk hadden ontmoet, schreven dat haar muziek een belangrijk deel van hun jeugd vormde. Sommigen vertelden dat ze als kind urenlang voor de spiegel hadden gedanst op de liedjes van de Dolly Dots. Anderen herinnerden zich hoe ze samen met ouders, broers of zussen naar televisieoptredens hadden gekeken. Ria vertegenwoordigde voor hen niet alleen een artiest, maar ook een verdwenen tijdperk. Haar stem bracht herinneringen terug aan eerste verliefdheden, schoolfeesten, cassettebandjes en posters aan de muur. Daardoor werd haar ziekte door veel mensen bijna persoonlijk ervaren. Het naderende afscheid leek ook het einde van een stukje eigen jeugd aan te kondigen. Op maandag van 20 juli 2009 kwam het moment waarvoor haar familie en vrienden zo lang hadden gevreesd. Ria Brieffies overleed thuis in Westerland. Zij was slechts 52 jaar oud. Na maanden van behandelingen, tijdelijke hoop en een steeds zwaarder wordende strijd kwam er in de aan haar leven. Het nieuws werd de volgende dag door haar management bekendgemaakt. Binnen korte tijd verschenen de berichten op televisie,
radio en news sites. Nederland reageerde geschokt. Hoeveel bekend was dat Ria ongeneeslijk ziek was, wilde haar overlijden plotseling en onwerkelijk. Nog maar kort daarvoor had zij op het podium gestaan, haar bekendste liedjes gezongen en een triomfantelijke comeback beliefd. Voor haar gezin veranderde alles. De stilte die na haar overlijden achterbleef, kon door geen enkel eerbetoon worden gevoeld. Hans verloor zijn vrouw. Michael en Melissa verloren hun moeder. Voor hen ging het niet om een bekend gezicht uit de Nederlandse muziekgeschiedenis, maar om de persoon die deel uitmaakte van hun dagelijkse leven, hun familieverhalen en hun gevoel van thuis. De wief overgebleven Dolly Dots keerden terug van hun vakanties om afscheid van haar te nemen. Hun verdriet was zichtbaar en diep. Zij spreken over Ria met liefde en dankbaarheid, maar ook met het besef dat niets meer hetzelfde zou zijn. Haar plaats binnen de groep kon niet worden overgenomen. Niet alleen haar stem, maar ook haar persoonlijkheid en de geschiedenis die zij met elkaar deelden, maakten haar onvervangbaar. In een ruwe advertentie beschreven de vrouwen hun verbondenheid met de woorden: 6 meisjes, 6 vrouwen, zusjes voor altijd. Die zijn raakte veel mensen. Hij vertelde in enkele woorden het verhaal van een groep die als jonge vrouwen was begonnen en samen volwassen was geworden. De Dolly Dots waren geen tijdelijk project meer. Ze waren een familie die nu een van haar leden had verloren. De reacties van fans stroomden binnen. In condolence registers versionen duizenden berichten. Mensen schreven over Ria's warme uitstraling, haar krachtige stem en de vreugde die de muziek van de Dolly Dots hun had gebracht. Sommige reacties kwamen van mensen die zelf kanker hadden doorgemaakt of een familielid aan de ziekte hadden verloren. Voor hen kreeg Ria's verhaal een nog diepere betekenis. Haar overlijden maakte ook duidelijk hoe snel het leven kan veranderen. In 2007 en 2008 had Ria nog in uitverkochte zalen gestaan. Ze had de liefde van het publiek opnieuw ervaren en samen met haar vriendinnen bewezen dat hun muziek nog altijd leefde. Slechts enkele maanden later werd haar bestaan bepaald door ziekenhuisbezoeken en behandelingen. Dat scherpe contrast maakte haar verhaal zo aangrijpend. De comeback leek aanvankelijk het begin van een nieuw muzikaal hoofdstuk. Achteraf wordt het haar laatste grote afscheid van het podium. De titel van de tournee, Goodbye for Now, kreeg na haar dood een bijna ondraaglijke leiding. Wat als een tijdelijke groot was bedoeld, bleek voor Ria een definitief afscheid. Toch was haar laatste levensjaar niet alleen een verhaal van ziekte en verlies. Het was ook een periode van intens verbondenheid. Ze werd omringd door haar gezin, gesteund door haar vriendinnen en gedragen door de liefde van een publiek dat haar nooit was vergeten. Ze kreeg nog eenmaal de kans om te zien hoeveel haar muziek voor mensen betekende. Na haar dood verklaarden de Dolly Dots aanvankelijk dat zij niet meer zonder Ria wilden optreden. De groep wilde onvolledig. Bij ieder nummer zou haar stem ontbreken en bij ieder choreografie zou haar lege plaats zichtbaar zijn. Later versionen de 5 vrouwen toch opnieuw samen op het podium, maar Ria bleef aanwezig in hun verhalen, in oude beelden en in de muziek. Wanneer Love Me Just a Little Bit More opnieuw klinkt, horen veel mensen nog altijd onmiddellijk haar stem. Ze zien de kleurrijke kleding, de glimlachende gezichten en de 6 jonge vrouwen die ooit Nederland veroverden. Maar achter de vrolijke melodie leeft ook het verdriet om een vrouw die veel de vreugde wordt weggenomen. Nederland huilde om Ria Brieffies, omdat haar dood niet alleen het einde betekende van een geliefd artiestenleven. Het was het afscheid van een symbool van jeugd, vriendschap en muzikale onschuld. Haar laatste jaar liet zien hoe kwetsbaar succes en geluk kunnen zijn, maar ook hoe sterk liefde blijft wanneer roem. Gezondheid en toekomst langzaam verdwijnen. Ria Brieffies wordt slechts 52 jaar, maar haar stem overleefde haar. Zij leeft voort in de liedjes die nog altijd worden gedraaid, in de herinneringen van haar familie en vriendinnen en in het hart van een generatie die haar nooit zal vergeten. En misschien is dat wel de belangrijkste reden waarom het verhaal van Ria Brieffies ons vandaag nog steeds raakt. Haar leven herinnert ons eraan dat achter ieder bekend gezicht die een mens schuilgaat met dromen, angsten, familiebanden en momenten van kwetsbaarheid. Ria gaf Nederland muziek, vrolijkheid en herinneringen die generaties met elkaar verbinden. Zelfs in haar laatste levensjaar, toen haar lichaam steeds zwakker werd, bleef haar verhaal getuigen van moed, liefde en verbondenheid. Haar plaats bij de Dolly Dots bleef leeg, maar haar stem verdween nooit werkelijk. Iedere keer wanneer een van hun liedjes op de radio klinkt, keert een stukje van haar terug. In de glimlach van oude fans, in de verhalen van haar vriendinnen en in de herinneringen van haar gezin leeft Ria verder als de vrouw die ooit een heel land liet dansen. Wat is uw mooiste herinnering aan Ria Brieffies en de Dolly Dots? Laat het ons weten in de reacties. Uw verhalen helpen om haar nalatenschap levende houden en laten zien hoeveel betekenis haar muziek nog altijd heeft. Vond u dit aangrijpende levensverhaal bijzonder? Geef de video dan een like en deel hem met anderen die Ria nooit zullen vergeten. Abonneer u op ons kanaal en schakel de meldingen in.
zodat u geen nieuwe verhalen mist over de levens, liefdes, successen en tragedies van bekende sterren. Bedankt voor het kijken en tot de volgende video.